Het is altijd een heel goed gebruik vanaf de vroege tijdperken dat de wereld communiceerde, ook via de kerkklokken. Niet alleen om aan te geven dat de kerkdienst begon, maar ook als er brand en andere zegerijke of rampen gebeurden. En met het luiden van de kerkklokken laten we de stad Leeuwarden weten dat de Titus Brandsma-parochie en de rest van de wereld vanaf vandaag een nieuwe paus heeft. Stiekem is goed te spreken over de nieuwe paus Franciscus, die het kerkelijk als zijn nammegenoot, de heilige Franciscus, ingevoerd en inspiratie liet uit te strelen. Als dat je programma is en ook nog zo in eenvoud verschijnt, zonder kardinaalsmantel, zonder barokke pauselijke stola en alle andere monarchale pompa, is dat heel veelzeggend. En ook de manier waarop hij in die achterliggende dagen zijn toespraken heeft gehouden, wat hij zei en hoe hij in de omgang met parochiaan is heel indrukwekkend en veelbelovend.